Internet nog een probleem nou dit en wat takkie. Hallo. Goedemiddag mensen. Ik hoop dat het internet niet is uitgevallen. Nee, ik zie dat het goed is. Goedemiddag volgers. Maar ik kort op pokoe, maar in ieder geval. Wie is er nou? Goedemiddag volgers. Goedemiddag buitenland. Goedemiddag. Ik me verrast, want ik zou nog 2 minuten moeten doorspelen. Maar ja, laten we het maar zo doen. Je hebt altijd van die technische dingen die aan een systeem streven. Ja, er is veel gebeurd. Diaspora daar, diaspora hier, president in Nederland. President heeft het goed gemaakt. Maar ondertussen is er 175.000 euro uitgegeven. Dus Kolukusa 175.000 euro aan reiskosten van de president. En Guyana heeft ook ongeveer een $72.000 gekost tot $80.000. Dus er wordt flink gespend, maar we pina. Maar mensen, het is moeilijk, hè. Is moeilijk. En ik heb zitten volgen. Sorry mensen, onachime, want ik ben bezig nog een paar dingen hier in orde te maken. Ja. En je ziet dat flink gespend is. 175.000 tot 200.000 euro is uitgegeven voor de delegatie naar Nederland. No sweat. Maar als je ziet wat is bereikt, en dat moet nog gaan blijken. Dus om chas aan dat eten. Maar volgens SRANAN, voor iedereen die nu binnenkomt, goedemiddag, goedenavond in Nederland of het buitenland. Mi denki tak una SRANAN man. Mi volg maar lomang naar Holland, protestactie, disactie. Tak SRANAN man strefi.
We karu SRANAN to. We karu diaspora SRANAN man. Dala ko tak baka tak mafia pi. Maane go am fia pi. E go am mama SRANAN. En e go am wa president fu mama SRANAN. En if ama fout, amane doe zijn boom, dat na punt 2. Motakwa tu sane, motakwa tu woord. En mo aksunu volgers. En if mina leti, om tegen me te heren. Want eigenlijk, mina hebben we al live tide, en mi tere matak yo, if na so, mim do politiek, mo tapu. Want president voor een kondre, dan mag de Bouterse, dan mag de Ashwin Adin, dan mag de Smaotron president. Je mag horen wat protestactie. Je mag taki, die SRANAN peyune tang, maar je vier die SRANAN. Dat je nog kan kost van president like SRANAN. Lek minanga yu, dagu, sorry hoor, mapampang, kolo, beest, anokang. Buitenland en lukuno. Sma en lukuno. Want if tide, we kar kuli, ja a kuli na wan SRANAN. Daarom heet ik wie SRANAN, unaba onderscheid dati. Maar even bepalen, maar een voede unu na de soort sadisi, dat bijna mitak yo met tapu. Want agestak une begrijp, takalamai orebere, mi denk dat if we takken een president karama kon netjes en if we kom, dat na mag geaardheid. Want samo tegunu, amana president, maar hij is een politieagent, amana skoutu fosi. Dama na wa president, o onthoud dat mo samo tegu tide. Dat je doet racistische uitlatingen. Jongen. Mijn actie misdrijf af. Even hoe de bewust zou het taki. Ik zeg, uno takanga emotie. Maar ik denk dat ik voor het karama kan van mijn kode dat punt 2. Maar ko respect us reflex strana man fosi. Ko bundel us refi. Want was strana man nga wa hun stanza afkomst no machara kondre ewang. Was strana man nga kriosa afkomst no machara kondre dis ewang. Wala mala. Engi Japanese dogla alamala. Na unumus chara kondre. De man say bari. Dem go luku de strefi in a speakery. Is that all? They about speakertje aan de one. Wat heb ik fout gedaan? Ko respecti a president fade. En if you no wane mohro, ja toch, ama takik ba, vervroegde verkiezingen. Of 2025. As op zelf zeide, hij tak dati. Hij zal er bewust van zijn wat hij zegt. Maar unom vergiti takamana o president. Want tamara te Ashwin Adin Bode, hij is ook een staan, dat zou wat taki.
Dat zou botaki. Je gaat protesteren, maar we gaan een NDP vragen. We gaan protesteren, maar we weer gaan los aan NDP. Misschien NDP pot een correctie. Maar we gaan actie aan leider van partij, meneer DC Delano Bouters. Am kontaki na des mafing. Want ano alla NDP'ers deso. Nou we, want choose op de man, e pora, sandbaka. Dus meneer Bouters, kontakken na des mafio. Kon pikken des mafio. Want misap ete, in 93, wanneer we met een racistische uitspraak en is straffen me af. Misabi, want mi bedape. Dus je deze Delano Bouters, mi hopelijk van je een persconferentie, dat dit nog kan. Je nou een pa van biggie oppositiepartij. Die kon takken aan de chief you, met de gedrag des refi. SRANAN man. Wanneer je charu kom, je epcha kom, deels, tak tidena SRANAN, aha no bende. Dus mijn actie voor ja uit, tak nanga des mafio. Tak nanga SRANAN volk, tak dis no kan. Wat u kan go onder een president zo. Dan maakt het niet uit als het Santoki is, of als het Ashwinadin wordt, of het deze Bouters is, ano kan. We geven u strefsching. We geven u SRANAN echt sching. Nog erbij in Holland. U kan schrijven me, u kan karmi buller, u kan karmi odi helsani, maar mo soru taku fout. Tapa pis disi, dat je het beginnen aan rassen had, want je calculeert disi, kuli dati. Waar gaan we naar heen? Uno wa bawa kondre op? Uno wa groko na wam? Uno wa tak watal? Da fawa gro. Fawa heights u denki, fucha kenki gunu. Fa, you want tak unup ching ching, no mag tro racist. Pak mijn dochter uit en weet ik pa, laten we gaan hoor. Want ik weet niet welke vlag ik heb. Want dan gaan ze maar koelu uitschelden hier. Dan moet je ons toeka psychiatrie. Ja, we gis machine. Anokang. Anokang. Mensen, volgers van me. U saptak a president en me kwa lofout. En met tijd dat de adviseurs van man, ze deugen niet. Communicatie van man is nee. Hij van Rosen, wacht, hij zijn van man is nee bij ja. Mine onthoud alle de man nee. Roosevelt nou. Of Roosevelt van man. Hoe heb meer? Huh? Hoe heb me? Laten we even kijken. Van man die neem ik cadeau. Elfen Rosen. Sorry, Elfen Rosen voor CDS. Meneer Roosevelt of Rosen, san? Maar goed. Ik heb het vaker gezegd, je bent zo zwak. Je tak wel los chocolade mars aan solisi. Je tak over een vraag. En plus. Jongen, mijn miti. Maar je hebt zijn doel. En wat je zei tegen een land die met je vrouw rij. Beter ik leveren wat je in. Want jullie maken allemaal misbruik. Allemaal. Ja toch?
PA 6309 Roosevelt. Uwagi 0293 HV. Meneer Noor Mohammed, wanneer krijgen al die voertuigen een dienstpenning? Ik heb het al gezegd. Alle mannen, vrouwen en buitenvrouwen rijden met dienstauto. Je ziet dat pakira toch? PA 6309 rijdt mevrouw. Wat voor band heeft mevrouw Roosevelt? Jullie gaan biggie mevrouw. We leggen uit. We allemaal leggen uit van een corrupt. Van je boom. Van je media magnaat. Je stelt geen malle moer uit. Je zet de regering en de VAP meer in een shit. Ja toch? Jullie zijn eerder daar gegaan. Dus, zou je nou maar begrijpen. Maar president, je denkt dat inlichtingendienst naar beluki dat herwiki? De mannen China gaan smawen waka? De mannen China gaan smawen igonyang? Unen begrijpt dat bepaalde mannen kan make foto naar jumoro? Dat internationaal maar ziet dat. Waarmee ben je bezig? Met wie loop je met wie praat je? Minister Bibis, die heeft zijn eigen agenda. Die praat zogenaamd met investeerders. Ik kom een van die dagen. Met kwam trouwen. Toch? Dan over kasseteelsani. Ik kom, wiki die zitten. Dat toch een persoonlijk film zou maken. Zijn president wil leggen over boeren en zo. Ik kom dat per. Voordat jullie aan de macht waren, er waren zoveel investeerders. Er zijn bijna 600 in de rij. Als zijn verhaal weer draait bakken. Is dat om mijn investeerders mail, dat ik mail deed terug? Is dat om mijn Amerika investeer, omdat ik maar making nyang? Une mail deed terug? Want hoe snap dat de Amerikanen gichuku? Is dat om mijn diaspora SRANAN sa konja, sa investeer ja, soort respect de kisi? Dat je kari, dat je gaat investeerders brengen vanuit Nederland, want je hebt zogenaamd gesproken met Kodu Sanja. President, dat er is grond zat. Waar is er grond? Hier nou. Dan is het ook wel af uno, met 28 NV no de. Wat maakt uno met 28 NV, alle de NV naar agrarische sector zijn. We gaan tegen grocerie. Mekong. Me heb de nekba, mekong. Want mijn president Isabi, kom actiebeleid. Weet u dat? Huh? Weet u wat minister Bebes doet op BBB? Doet? Koning Albert? Wat hij voelde zegt, koning? Ja toch, maar Gwaland? Huh? Maar wat kan ik wat koning? Wat een man zegt regering? President, hebt u afgestemd met uw bestuur, VAP? Want ik weet dat sommigen u bellen, maar ik neem geen telefoon op. Vraag de antwoordvoorzitter van DNA. Vraag hem. Hij belt je zo vaak, maar hoe net heb je mijn telefoon? Want allemaal zijn vijanden van u geworden, president. U zegt u wil de 28 zetels, president. En hij mag wraak met tantegi. Arrogantie. Nechari go no one say. Want je bent bezig in para. Je weet niet eens dat ik met die RR's van je en die DR's bezig ben. Je weet niet eens dat ik met die DRR van Wanika heb gesproken. Of heb je die inlichtingendienst van jouw werk niet meer? Wel luister. Praat niet meer over die 28 zetels. Want ik heb u gezegd. Red Suriname. Van die 20 is 12, 10 tot 12. Zijn diezelfde mensen die jullie duperen.
van de NDP zijn diezelfde mensen die bij jullie hebben gestemd van partij die jullie peren. Zijn diezelfde mensen van NPS die Red Suriname hebben gestemd, die jullie duperen. Die gaat jullie een lesje leren. Dus doe zijn doel. Want nooit moro of na voer of voorzetels. Maar nooit moro via PO dring over 20 zetels. Nooit moro. Nooit moro. Dan mevrouw Jakri na Nikeri uit de persma na OW. Dat je president Inosabi. De semsma sa je pot die anu net tapu. De semsma e broko fe ape Inosabi. In een arki de mafio. Dus Holland i go de itegi bestuur na SRANAN Musabi. Tak ome schulden. SRANAN bouwt regeren Mickey. Maar tanga no minomashi echt. Leg uit. Communiceren met het volk. Er is zoveel geld bij IDB genomen. Het is gebruikt om wegen te maken. Het is gebruikt om een buitenvrouw te geven. Het is gebruikt om een auto te kopen. Er is nog steeds geen bewijs. Maar om een money teki door de vorige regering. We schrotos mama unego teka mona Panama. Unego teka mona Indonesië. Unego teka mona China. Unego teka mona Hong Kong. Maar we schrotos ma. Wie oh wie? Macht en politiek, wie speelt mee? Met potato. President, betrego vergaderen naar je bestuur. Want if je want dan voorzitter, want dan mij vindt je voorzitterschap. Een van Wanika en een van Paramaribo. If you no look good, or cap this if you want to do na Vadekare, na Jagadat Lashmore Straat. Dat was een begrijp over Sametaki. President, no doe zo arrogant. En hij mag op 2-3 agenda down to earth. Want buitenland, ik kom een mooi verhaal. Want ik had tak vanaf 1 oktober Nederlanders met de Surinaamse nationaliteit mag reizen vrij. Maar het is sinds 2012 volgens mij. PSH. Wat is er zo nieuws aan? Ino sabi? Minister voor Buitenlandse Zaken no sabi? Takwa wet dape? Wat is er zo nieuws aan dat minap tatama, mami kabora SRANAN? Wat 20 euro. Dus bim ko soni tak ma SRANAN man, dan mo gwa Amsterdam, dan mo lukwa geboorteakte, zij kost me bijna 30 of 40 euro. Dan mo wachti, mo actie online aan, dan mo wachti 60 wiki. Dan volgens mij kisa dati, dan mi kosori, tak mi geboren, mi tante geboren India, mi tante geboren Afrika, want mi mopo dape, en mi grandma mopo in Indonesië, want die tja herstambongo, fusor tak mi na SRANAN man. Dat zomaar hoe me kwa PSA werkt. Als SRANAN man op paya 20 euro of 25 euro era. Er is zo niets geweldigs aan 1 oktober. Mensen kunnen gewoon komen. Ja toch? En ik ga gewoon bakken. Samomora interessant. If je betega volk voor SRANAN. Alla de SRANAN man zijn geboren voor 1975. De ex-Nederlanders mogen vrij zonder visum naar Nederland. Dat is SRANAN bolegi.
En om sma, om UNO regeerders. En niet speciaal uw regering. UNO leiders. Visieloos. Denkloos. Communicatieloos. Unet takanga volk. Unet takanga volk. Unet takanga volk. Ik geef aan ook toe dat 3 miljard IM gold, 2,5 miljard staatsolie. Ja, we verdienen zoveel. En ook een jong klein bedrijf, Nieuwman, ook 1 miljoen. Wat houdt de natie over? Dat moet je heren. Zou doen ja natie. Nooit taki 2025 met dede mi kondrilisi baka. Dus met dede tamara mate, met 20, dus met mi geisti o kombaka. Daarvoor kolek yap yapi, o kolek dagu. Dat 2035 dat ook ba. Dat paima ook ba, was gekking treffen. Maar er wordt niet gecommuniceerd met het volk. Ja? Er wordt niet gecommuniceerd met het volk. Wat om jaren CDS die niet deugt. Aher 11 niet deugt. Ja toch? En is op zijn president, moet tegen je was aan het. No play mooi weer. If ik go naar abo. Tega volk. Tak inogo man roko naar abo. Tega volk. Tak abo no probleem. A voorzitter voor abo no probleem. Meneer Ronnie Bruce zegt no probleem. En dat is een verschil voor mij toch. Mij tega maar gewoon. Leuk of niet leuk. Hoor rekening naar een SRANAN volk. Hoor rekening naar een natie. Hoor rekening naar een sesma. Sanol denk je dat ik no lop je, want de tegen een real talk. Want die bellen lekkers, die om je heen zijn, niet de waarheid vertellen. De man dat je bribi wel. De semsma dat die. Yoshifa do hanga yu ras. Brief samen tegen je. Me shide toch. En me volg ding. En op denk dat de man binnen volg in Holland. Ja toch? Lek van hoe volg. Mino kan ik. Weet je. Ja zo we pina. Dan mas coachen. Mino kaning nanga temeraman wat uno si waloi beeld op mensen uno si waloman sa gue in beeld met you maar ik heb ze allemaal ze vergeten dat ik alles kan zo kan weghalen dan mevrouw coachen ik kan niet de Hollands maken die Nederlandse volgers PC Hoofdstraat PL-lijn, Smit Optiek, ja, daar hebben we Antwerpen, je hebt die speciale zaken. Hoe ziet dat? Op het wat tas. Want mijn tas dan bijna 8.000 euro of 7.000 of 10.000 euro. Maar ik kan verbeteren. Je hebt een tas dat afvragen. Want loma me kwatak ja, ze heeft tas gezet en Chanel. We laten Chanel met grote letters maken. Ja? Allemaal shitak maar Chanel. Me weer duur oloisi. Kosten mee de kare. Dus aan mij potas mijn idee. 40.000 euro. Crosse bestel. Maar nou, dat ben je overdreven, hè. Nou, kom. Ja, nou. Tussen de 20 en 50.000 euro. Crosse bestel bijna om de 2 maanden. Maand, schoenen. Maar SRANAN mai pina. De sandat goluku dape.
No kosma. Mina realiteit me soruno. Tes makis makti. Dat kan de president zelf nog sabi. Want president dochter, zij is door het kabinet. Dat we kosma. Maar te eng bestel yang. Dat je bestel yang. Dat lobe sushi. Dat je bestel precies sa onyang. President dochter. En hij paai uit de schreefie. Niet door de staat. Maar trouwens hij bestel portie nou naar paleis. Of kabinet. En de staat moet betalen. En hij mij vermoors gaan jang. Daarom usap sa wat taki. Dan me ap respecti a dochter voor president ja. Want we check het toe. Om de eerlijk toe. Dat hij bestel nyang. Gisma, dat je nog denkt dat je op bestel. Hij tegen je gewoon. Nee, ik ga het betalen. Maar als ik voor jou bestel. Ik kan geen chimen, garnalen en gebakken garnalen. Of je bestelt één eten maar. En ons maar tegen me. We have voices. Trouw bestel dat je vermoord op kabinet. Maar op terug te komen naar Moscoutje en Temreman. Temreman en kiesie cadeautjes voor Moscoutje. 15.000 euro, 5.000 euro waarde. Dan mijn actie misref af. Regering. President. You sabi? Fa. Want first lady heb some money. Voor bestelde sandisi. Internationaal de mijn lukuk batak. Anokang. En het wordt gepost in dozen. Confidentieel. Papa, pap, first lady, papa, pap, pap, pap. En kan het? Ja. En Smith Optiek. Temremang hij bestel. Scootje hij bestel. Bril. Kun je me bij? Waarom heb je dat 200 gulden? No? Mina man permite. Kost hem niet. Dan praten we al over 5, 4, 5, 6, 7.000 euro. En niet 1. En niet 2. Hoe kan Lucas refi? Hoe let op. Dat de zon dat hem let op. Huh? We rekenen alleen maar zien. We krijgen tapu. Champagne drinken alleen maar zien. Laat me zien. Ja, is dat wat ik toch? Laat me zien. PC Hoofdstraat tapu. De winkel die mij tapapisi. Want mevrouw Scootje komt om spullen te kopen. Hoe zie dat? Hoe zie dat? Toch? Maar wij kost president. De sanat om tegen president. De sanati heeft zo'n president. Dat is man ik kom uit. Sman ik kom uit. Maar dat intussen. Ayo. Solisi taxani. De she. Ja, ik guess dat die de bakroetje zo doe moeilijk joh. Hallo, gaan jullie weg hoor? You know, tak de man sen Sanja Koera, isabi. Maar ik u arki wan pisi. U arki wan pisi. Sweetie SRANAN. Mama SRANAN. You know one pikin fu grontapu. Di anana meki. You bere na mamyo. Nanga differenti tungo. Kloro. Nanga prakseri. Ten pikin fu you. Lasi bribi. Ini asabi. Nanga koni. Den kumba te tei e lasi krakti na ini yudoti. Fudi de e hari wan boto nanga soso fuka. Ini wan
foto e libi wa marki atapu yu doti. Mama SRANAN, kiwi pardon ini anefu anana. Hu ala den foto di we meki. Disi na wan troki fu wan pikin di ook today ini wan feti fu leti. Hoe jij het hoe jij het met dreigen het op. Op mijn hoop dat ik boven voor me begrijp. Sang aan mevrouw die zei taki. Mi hoop dat president kot tak want to boostani. A change a denki thing. Wat ama bruya ala ondernemers. Ama bruya ala SRANAN. Ama bruya MPS. Ama bruya ABOP. Ama bruya percaya ma amane begrijp taki de taki in sap say taki president. Want sma elect tapu ala word say taki. Ala word say taki. De man sana go bonja mahut. If subside tak era prisa, isabi na maktak ala sa tap Facebook, na YouTube, ma president mika bigi tag you. China kona nga wan lees uit. De boskopu de sanis de mamchi you. If uno go tapa swat lees tak uno ma make over gwa China. Go luka lees na nga ome kondre China tapuk ba. Om anta redenen. Mino hoop dat ik pot ondernemers in probleem. Laat je minister van Buitenlandse Zaken go onderzoek snel. Want boskopu met you. Want volgens mij in ons absepsa internationaal. De mat tap Venezuela ba. De mat tap Cuba ba. De mat tap wa lokondrek ba. And if you wanna lees, kom look if me aba lees ja ete. Wat is de asnesi partner van me? Ama sena lees. Official lees president. Da SRANAN no de fara morara. Look jaso. Afghanistan, Angola, Burundi, Cambodia, Congo, Equatorial Guinea, Haiti, Irak, Korea, Libië, Somalia, Sudan, South Sudan, Syria, Venezuela, Yemen, Zimbabwe, Iran, Cuba, na Crimea no akondre. En informatie bereikt me dat SRANAN no de fara. Dat dadelijk financieel no wama no ma mek over gwa China moro. Is de of die de mate ja na verschil voor 12 euro. Make you minister de bezig. Anders gaan we grote problemen. Dat dadelijk niks no die na kondre ja moro. Dat de SRANAN opina moro. Want we make sure we pass money. We rena wagi na kolono. Ma international de may luku na nga bigi go brel. Want alama sapsep saja. Dus president na nga de man say waka make foto voorzichtig. En de man say waka go make foto. O sapsnot mi tipa mametaki.
Beter no make foto na president. We pora hersani. We pora hersani. We make mora tranga. Gidep chipoti man. Sano sapsepsa. Baka garden. Ja, dus minister Bibes ga onderzoeken als we volgende maand of over 2 maanden, if we nog met huiswerk, dan no money via Amerika of via Holland, wo maar sengwa China. We beginnen tegen wat we sabta ku bestel, stek ten hati bestel voor container bombel. Wat we gaan feest vieren. En de arme mensen gaan er niets van voelen. Want we de bombel die UNO. Want we make money naar een voedselpakket. We make money naar alle soort corruptie. Dat UNO tak over de regering. En president, no stel uit. No stel uit. Dat de mensen de chopper hase abnei sei. Fu yagi dengwe. Want de sem chapra haslek van met takken bakamotang herhalen sabe de na NDP. De be play bigi via peer dape. En mi be barding. Want ze allemaal bellen lekkers. Chocolade Mars. Diezelfde bellen lekkers zijn bij u. Ze vliegen met u. Ze staan met u. En ze liegen met u. En ze doen alsof met u. Dat ching poti volk. Sano sabi. Saneshi. E kripeer. President. No kan een pakket moro. Want dat je make me beledig je diplomatisch. Want de man zijn op in een pakketten. Volkscontacten of we karasambaka. Bureau eenheid no. Na so furma idape view. En de man leeg je. Want tanga no. Mino man shall lees voor de taktek dusosma. De ning. Mino man shi ete. 45 miljoen geven we. Dat hebben jullie zelf gezegd. Want jullie kan een pakket. Je zou het anders doen. Dan doe het anders hoor. Want je doet het goed fout. Je doet het goed fout. Je mag loba kondre. Je mag de een nationalist. Maar if je net tak na de chief you. If je net piki de chief you. En je put zo mensen mannen om hun functies. Die ook niet van malle moer chocolade, maar ook niet kunnen. Ze kunnen ook niets doen. Want ze hebben die capaciteit niet. Want je kan niet iemand van 1 MB zetten. Na 10 terabyte geheugens, mijn potty. Maar als je put 80% 1 GB. En in de man naar 20 terabyte, naar 50 terabyte. Dat je nog een man draaien kon. If you not arki them of you, you net tak na je bestuur, je achterban, boom. Want daar heb je ook nu 3 kampen. Dat van je wani, char a volk die si, nangaw alamala. Dat het zo gaat. Dat de smart taxo naar Holland is ook te danken aan die chaprahas van jou.
is ook te danken aan die billenlikkers van jou. Want het wordt niet geluisterd naar mensen met 10 en 20 en 30 terabyte. U luistert naar mensen met 1 GB, 2 GB, zelfs soms 0. Want ze kunnen niet denken voor het volk. Ze denken alleen naar hebzuchtigheid van grond, geld. Zijn no man chagwe. As zucht voor grond. As zucht voor money. As zucht van materieel. In onze moderne wereld. Jere no. Wees me iwer wan Rolex. En mi weer wan made in China. Voor $2 na something me shi. If you alloys is or €1, give me sor €1. If you waka na wan Chanel tas. En me waka na wan Chanel tas. Na sem inhoud ay gooi na tas. If na wagi voor $100,000 ere na $1 million of na Lamborghini ere of sa ere, mere wan broko Toyota am put mi na mi presi. Am rij put mi dape. If u ne begrijp a pis dati. Dat de sem man fi you se e fet gi grot ap sani. Maar une set de man. Want a go to say mopo. A yusref taki. A oli say mopo. A yusref taki. Luko me bokshit gwe. Sa a nazi hou over. Next. Luko me jari staatsole bestaan. Sa saramaka hou over. Wat pompen op een rotonde. Laat me zien de man. Geef soort gezondheidscentrum wat toesani. We kiezen volk. We paya volk. We sera volk. A her nazi we seri. Tap landbouw mo piki tap landbouw. Want me zet een programma gya landbouw. Dat you sa tak ocha wan change kom. En een change en kom itaki. Maar intussen het tak verkiezen of eerder. If you are brokas aan een Ronnie Brunswijk. Wel Tamara vergaderd de brokas aan de kwa zaken kabinet. Maar im yagi ala de familie figwe tu. Im yagi wa anta minister gwe tu. Want me piki awiki di se kota landbouw. En mo pika minister voor landbouw. En mo pika minister voor OW tu. En in hem giet man airfront ontslag. On-air ontslag. On-air wat aantal ministers. Want ze deugen voor geen chocolademars. Tak mi sucro será fe crente minha mais chocolade. Mi sucro será fe crente. President igual Holland. En alle programma mo pick up choose voor Holland. Ja toch? Igual Holland. Maar je nog denk je dat de wetman lauw. Ze zijn niet gek. Ze zijn niet gek. De mate luku ala san se je doe. Nangas ma je taki. Say je taki. Ik denk de wetman lauw. Do you money? Want jullie gaan weer bossen. Want we gaan even zoveel miljard van Nederland krijgen. Wat? Om een politiebureau af te maken? Wat? Niet om 30.000 huizen te bouwen? Want ik heb gehoord dat jullie ook daarmee bezig zijn. Alles soort geweldige project weer. Om het volk weer gek te maken.
Precies met actie, joh. Mensen, mijn horen lang het idee. Maar, mevrouw coach of meneer Timmerman. Jullie denken dat mensen niet weten dat jullie dure spullen bestellen. Huh? Ik weet niet van waar het geld komt. Maar je mag één ding weten. De inlichtingendienst weet het hoor. Maar ze kunnen niet begrijpen. Dat kwam maar zijn voor die 10 zo SRD. En mij bij Chanel voor 10 naar 15.000 euro. Dat is sabiere, Timmerman. Ja. Volle tank benzine 1000 SRD. Meneer Nankusing, ik heb van de maand elke maand moet ik dit uitgeven. Van een maand moest ik mijn auto verzekeren. Oké, dat is per jaar. Plus keuring 1300. Benzine voor 1000 SRD. EBS 350 SRD. Ik had jullie gewaarschuwd. Telezuur 400. Het is verhoogd. Mensen, het is verhoogd. Huishuur 2500. Ik heb 2 kinderen. Busgeld 10 SRD. Dat kost 800 SRD. Meneer Nankoes, ik moet schoolspullen bestellen. Ongeveer 1500 SRD. Ik moet nog kleding voor mijn kinderen kopen. Inschrijfgeld 1200 SRD. Eten, vader 3000. Totaal komt die persoon op 15.600 SRD. Mijn man en ik verdienen totaal 7.850 SRD. Meneer Nankusi, hoe kom ik uit met dit bedrag? Regering, kan ik ook aan je maar antwoord? Want die 500 en die 1000 SRD gaat niet helpen. EBS wordt verhoogd 400%. En nou man about brief me. Maar 6 juni met bar uno. Nee, nanku se buller, amai tak don sani. Mi betak fu tele surta. Luku so te kuno. Mi betegu fu watra to. Maar mi no hamata watra. Dan no koite im luku sa Assyria na de verzekeringsmaatschappij doen dadelijk. Tek je eigenlijk. Morosan ekom. Morosan ekom. Kas krisa metegun. Dosa kosmi baka. Usa taxan mi baka. Maar dan intussen. Ay boy. Er worden alle soort dingen doorgevoerd. Intussen vraagt naar $19.000. De steekbouw container bruine bonen $12.000. Dat vraagt naar $19.000. Regering, wat is het beleid? Minister HE, waar is je grote mond? Wat doe je voor die consumenten? Wat doe je voor die consumenten? Per consumentenbonden naar een biggie 86 TV. Laten ze jullie antwoord geven. Mina want de redder voor Alassaniera. Mensen nog bedankt. Mensen uit het buitenland, goedenavond. Thank you iedereen voor het volgen en te sharen. Thank you, lobby. Kono kosi, ko bondru. Wananga bondru wale kwistrana. Uka chawa chenchi. Dat na mi bosko putide. En es maar zij kost me, utan kost me, mi no blok kuno. Want dat is ook positief. Jere?
Lobby, lobby. Ciao, ciao. Mensen van Nederland, Spanje, China. Ah, jongen, we gaan naar China toe. Filipijnen. De Kondre Lai. Maar iedereen, ciao, ciao. Lobby, ulobu srefi. En de trouw wang. Wanneer wang, we kan maken moro bigi. Ciao, ciao mensen. Voorzichtig met corona. Want alles zijn naar corona. Ciao, ciao.